Shalom uit België. Ik ben Gianni van Yeshiva Shuvu en Beitikun, België. Shalom from Belgium. His name is Gianni. He's a student of Yeshivat Shuvu and he is the founder of Beit Tikkun Belgium. Vandaag vieren we samen Shavuot. Today we celebrate Shavuot. Ik zie dit als een soort voorhuwelijksverbond, een soort verlovingsfeest tussen Hashem en zijn volk Israël, dat nog niet helemaal compleet is, totdat de bruidegom, Meshiach zelf, terugkomt en letterlijk zijn bruid Israël aanneemt. I think this day is as a betrothal, like an engagement party between Hashem and his people Israel, that is not yet complete until the bridegroom, Messiah, returns and takes his bride Israel. Hashem, God, vroeg aan Israël: wil je mijn bruid worden? Dit zijn de voorwaarden. Het volk zei: ja, na'aseh v'nishma. We zullen doen en horen. En Hashem bezegelde dit verbond met zijn Torah en Ruach HaKodesh. God asked Israel, "Do you want to be my bride? These are the conditions." The people said, "Yes, na'aseh v'nishma, we will do and hear." And Hashem sealed this covenant with his Torah and the Ruach HaKodesh. We hebben het in de yeshiva de laatste tijd vaak gehad over hoe we de bruidegom juist moeten kleden voor deze grote dag. En hoe belangrijk het is om hem juist te kleden en te presenteren aan het volk Israël, zijn bruid, en aan de wereld, zodat zij het ja-woord kunnen geven aan de bruidegom. For quite some time we learned in the yeshiva about how we have to dress the bridegroom for this important day and how crucial it is to dress him with the right clothes and present him correctly to his people Israel, his bride, and to the world, so they can say, "I do" to the bridegroom. Als we Openbaringen 7 bekijken, het thema van Shavuot dit jaar, dan zien we dat we allemaal hier uitgenodigd zijn voor dit groot feest. The theme of Shavuot this year is Revelation 7, and there we see that we are all invited for this feast. En elke belangrijke ontmoeting brengt voorbereiding met zich mee. Denk maar eens aan Aaron, de Kohen Hagadol, de hoge priester, die een beeld is van de Meshiach. Hij werd eerst door het volk Israël erkend en dan aangekleed als hoge priester. An important meeting needs a proper preparation. Think about Aharon, the Kohen Gadol, the high priest, who is an image of the Messiah. First, he was acknowledged by the people Israel, and then they dressed him as high priest. Hij moest tot in detail juist aangekleed worden, vooraleer hij in zijn functie kon treden of staan, om zo het heilige der heiligen te kunnen betreden, om daar een ontmoeting te krijgen met de levende God. He needed to be dressed properly before he could assume his position and to be able to go into the Holy of Holiest and have an encounter with the living God. Heel dit gebeuren, dit werk, avodah, was een partnerschap tussen Hashem, de hoge priester, en het volk. En wie had de grootste verantwoordelijkheid in heel dit gebeuren? De verantwoordelijkheid lag helemaal bij het volk, vrienden. This preparation, this avodah, this work, was a partnership between Hashem, the high priest, and the people. But who had the greatest responsibility in this? The people. Het volk maakte niet enkel Aharon, de Meshiach, klaar. Door hun avodah of werk voor Hashem maakten ze eigenlijk elkaar klaar, zodat zijn aanwezigheid in hen en tussen hen kon komen. By doing this avodah, this work, the people not only prepared Aharon, who is an image of Messiah, they also prepared each other, so his presence could come inside and amongst them. Vandaag wil ik nadenken hoe wij uit de volkeren en de bruid Israël ons kunnen voorbereiden en klaarmaken voor deze grote dag. Today I want to focus on how we, that is, we from the nations, and the bride, Israel,
can prepare ourselves for this important day? De bruidegom is klaar. Hij wacht enkel nog op de bruid en al de genodigden. Als wij klaar zijn, komt hij. The bridegroom is ready. He is waiting for his bride and all of the guests. When we are ready, he will come. Maar de grote vraag is, hoe maken wij uit de volkeren de bruid klaar? Door eerst en vooral te erkennen, vrienden, wie de bruid is. En dat is niet de kerk, maar Israël. Dat was Israël en is dat vandaag nog steeds. How do we from the nations prepare the bride? First and foremost, by acknowledging who the bride is. The bride is not the church, but Israel. It was Israel and it will always be Israel. Als we de keuze maken om Yeshua HaMashiach, Rabbi Yeshua, te volgen en zijn koninkrijk hier op aarde te bouwen, en dat kunnen we vergelijken met de bouw van de Mishkan, dan moeten we eerst werken aan zijn kledij, zijn ambtskleding. If we choose to follow Rabbi Yeshua the Messiah and build his kingdom here on earth, which we can compare with the building of the Mishkan, then we need to focus on his clothes first. We moeten hem en elkaar kleden met heilige kadosh-kledij, apart gezet voor Hashem om in zijn koninkrijk te kunnen functioneren en komen. We must dress him and each other with holy, that's kadosh, clothes, set apart for Hashem to come and operate in his kingdom. Denk maar eens na als je een nieuw werk zoekt. Het eerste wat er gebeurt als je op een nieuw werk komt, krijg je kledij voor het aangepaste werk. Anders mocht je de werkvloer niet betreden. We can compare this with having a new job. There you need appropriate clothing. Als ik Openbaringen 7 lees, moet ik denken aan Parashat Vayakhel. En hij bracht samen. In deze Parashat bracht Moshe Rabbeinu de kinderen van Israël samen om in de Shabbatsrust te komen. When I read Revelation 7, I think of Parashat Vayakhel, he assembled. In this Torah portion, Moshe Rabbeinu assembles the entire assembly of the children of Israel to enter the Sabbath rest. Hier in Parashat 7, in Openbaringen 7, worden we allemaal uitgenodigd en samengebracht onder het mandaat van Mashiach, vanuit de 4 hoeken van de aarde, om in zijn Shabbatsrust te komen. In Revelation 7, we are invited and gathered from the 4 corners of the earth under the mandate of the Messiah to enter his Sabbath rest. Uw Shabbat vertegenwoordigt het Messiaanse tijdperk en de voltooiing van de Geula, de ultieme verlossing. The Sabbath represents the Messianic era and the completion of the Geulah, the final redemption. Chazal, de wijze, zeggen in Shemot Rabbah 25, vers 12, als heel Israël ook maar 1 Shabbat naar behoren zouden houden, zou Mashiach ben David komen. Waarom? Omdat het gelijk staat aan alle mitzvot geboden. The sages say in Shemot Rabbah 25 verse 12, if all of Israel were to keep Shabbat properly for even a single day, the Messiah ben David would come. Why? Because it is equivalent to all of the commandments. Vrienden, dit betekent dat we de komst van de bruidegom kunnen bespoedigen. Door onze daden, onze mitzvot, geboden, die we hier op aarde doen. This means that we can hasten the coming of the bridegroom through the observance of the mitzvot, the commandments, here on earth. Niet onze redding kunnen we verdienen. Dat kunnen we nooit. Dat heeft hij voor ons gedaan. Maar we kunnen wel zijn komst bespoedigen. En hoe doen we dit? We cannot earn our salvation. Never. He did this for us. But we can hasten his return. How? Sla bij mij open Exodus 35, vers 21. En ze kwamen terug, ieder wiens hart hem daartoe bewoog, en ieder wiens geest hem gewillig maakte.
Ze brachten het hefoffer voor de Heere ten behoeve van het werk aan de tent van de ontmoeting, voor al het dienstwerk daarin en voor de geheiligde kledingstukken. In Exodus 35, verse 21, it says, "And they came, everyone whose heart stirred him, and everyone whose spirit made him willing, and brought Adonai's offering for the work on the tent of meeting, for the service in it, and for the holy garments." Ik wil jullie 4 punten vanuit dit vers meegeven, die volgens mij cruciaal zijn in hoe wij ons en de bruid klaar kunnen maken voor deze grote ontmoeting. I want to point out 4 things in this verse that I think are crucial in the preparation of ourselves and the bride for this important meeting. Het eerste, wiens hart hem ertoe bewoog, Nesao libo. At first, whose heart stirred him. In Hebrew, Nesao libo. Het tweede, wiens geest hem gewillig maakte, na deva ruach o. Secondly, whose spirit made him willing. Nadeva rucho. Derde, het bracht het hefoffer ten behoefte van het werk, het trumat limlechet. Thirdly, the offering for the work. Et trumat limlechet. En als laatste, het vierde punt, dienstwerk voor de geheiligde kledingstukken. Avodato ulvi gedei hakodesh. And lastly, the service for the holy garments. Avodato ulvigdei hakodesh. Als we het eerste punt nemen, Nesao libo, dat betekent letterlijk je hart omhoog heffen. Je hart moet zich voor hem verheffen. En dat betekent niet enkel je gevoelens of emotie, maar dat betekent heel je wezen, je gedachten moeten zich naar hem toekeren. The first one, Nesao libo, whose heart stirred him, is literal whose heart uplifted him. Your heart needs to be uplifted for him. This means not only your emotions, but your mind, your whole being, that needs to be focused on Hashem. Nadeva ruacho komt van nadav. Nadav betekent bij te dragen, om een offer te wijden als een gift, een donatie aan de tempel. Iemands ruach, geest, die bereid was om deel te nemen en om te geven, zich toe te wijden en het beste van zichzelf te geven. The second point is nadeva rucho, and we hear the word nadav, that means to contribute, to dedicate an offering as a donation or gift to the temple. This means someone's ruach or spirit was willing to participate and give, to dedicate himself and to give the best of himself. Het derde is et trumat limlechet, betekent een hefoffer brengen voor de bouw en werk van de Mishkan, Gods koninkrijk. Ben je bereid om iets op te offeren voor zijn koninkrijk? The third point is et trumat limlechet, to bring a portion for the building of the Mishkan, that's God's kingdom. Are you willing to bring a portion for God's kingdom? En als laatste, avodato ulvi gedei hakodesh, dienstwerk verrichten om de kledingstukken van hem te heiligen. And the lastly, avodato ulvigdei hakodesh, the work for the sacred vestments. Ons werk is belangrijk, Gavri. We moeten werken om zijn tent hier op aarde klaar te maken. Zodat onze hemelse hoge priester spoedig komt. En als koning kan regeren over deze wereld. En alles zal herstellen zoals Hashem het bedoeld heeft. The work we do is important, friends. We need to prepare his tent on earth in order for our heavenly high priest to come soon, so he can reign over the world and restore everything as Hashem meant it to be. De grote vraag is, ben je bereid om je hart op te heffen voor hem? En jezelf op te offeren voor zijn werk? Laat dit je enige motivatie zijn. Are you willing to uplift your heart for him and to sacrifice yourself to do the work? Let this be your only motivation.
Op het einde van het vers wordt er gesproken over geheiligde kledingstukken. We weten dat kledij heel belangrijk is. Dit bepaalt welke status deze persoon heeft, met welke doel hij komt en welke autoriteit hij draagt. The end of the verse speaks of sacred vestments. We know that clothing is very important. This represents the status of the person or his authority and the purpose of his coming. In het begin heeft Hashem zelf de eerste mens, Adam, gekleed na de zondeval. Met kleren van huiden, zegt onze vertaling. In the beginning, God dressed the first man, Adam. Our translation speaks of garments of skin. Maar als we hier kijken in Genesis 3, daar staat er kotonet or. But it literally says in Genesis 3, Ketonet or. De Midrash zegt dat Hashem Adam bekleed heeft met de huid van een slang, van een nagash. The Midrash says that God clothed Adam with the skin of the snake, that's nagash. Als we het woordje nagash nemen, de noen, de get en de shin, dan hebben we dat in gematria 358. The word nagash, snake in Hebrew, has the gematria value of 358. Dat is dezelfde waarde of gematria waarde als Mashiach. Mashiach, his name, has also the numerical value of 358. De slang veroorzaakte dat wij in ballingschap gingen. En Mashiach zal ons uit de ballingschap brengen. The snake caused exile, and Messiah will take us out from the exile. En Hashem heeft Adam bekleed voor deze job met de huiden van de nagash. Hij heeft hem bekleed met Mashiach. So Hashem dressed Adam with the skins of the nachash, of the snake, so you could say with Messiah. Kotonet or. Als we het woordje kotonet nemen, gewaad of tuniek, dienstkleding, dit bepaalt het doel van je taak. Ketonet or. Ketonet means a garment or tunic. It determines the purpose of my task. Or betekent licht. And or means light. De mens, Adam, is gemaakt om het licht, de or van Hashem te brengen en te zijn in deze wereld. Man, Adam, is created to bring the light, the or of God in the world, and to be the light in the world. Nu, Rabbi Shapira vertelt in zijn boek The Besorah According to COVID-19 uitgebreid over de ketonet pasim, de veelkleurige gewaad van Josef. Rabbi Shapira talks extensively about the Kotenet Pasim, the multicolored robe of Joseph, in his book The Besorah According to the COVID-19. Dat het om dit gewaad gaat in de Acharit Hayamim, in de laatste dagen. En over de 10 broers die de natieën, iedereen vertegenwoordigen. Die dit gekleurd gewaad van hem afgetrokken hebben. En in bloed, in dam, dat er rood uitziet, gedompeld hebben. En zijn vader, Yaakov, Israël, de tonen. He explains that this garment is key in the Acharit Hayamim, the last days. He talks about the 10 brothers that represent the nations who took this garment from him and dipped it in the blood, that's dam, red, and showed it to his father Yaakov, Israel. Door deze daad zijn de zonen uiteindelijk in Mitzrayim, in Egypte, geëindigd als slaven. Because of this, the sons eventually ended up being slaves in Mitzrayim, that's Egypt. Nu, Hashem redt zijn volk met uitgestrekte arm uit Mitzrayim, uit Egypte. En nu staan ze hier op Shavuot voor Hashem en ze zeggen, ja, van Naaseh Nishma, we zullen doen en horen. En nu kan tikkun, herstel beginnen, vrienden. Hashem saves his people out of Egypt with an outstretched arm. And on Shavuot they stand before Hashem and they say, yes, Naaseh v'nishma, we will do and hear. Now
tikkun, that is restoration, can begin. Ze beginnen aan de bouw van de Mishkan en het eerste wat ze moeten doen is deze ketonet maken voor Aaron, zodat hij verzoening kan brengen. They start building the Mishkan, and the first thing they have to do is making this kotonet for Aharon, so he will be able to bring atonement. Iedereen moest de juiste materialen en kleuren bijeenbrengen voor dit linnen onderkleding, de efod, wat een gestreept gewaad is, de gekleurde stenen op de borstplaat brengen. They start building the Mishkan, and the first thing they have to do is making this kotonet for Aharon, so he will be able to bring atonement. Everybody needed to bring the right materials and the right colors in order to make the linen undergarments, the ephod, that is the striped robe, and the colored gemstones for the breastplate. Maar welke kleur zie jij vandaag? Voeg jij vandaag kleur aan Mashiach ben Yosef zijn ketonet? Which color do you see today? Do you add color to the kotonet of Messiah ben Joseph? Door de juiste materialen te brengen. En dat is Torah en mitzvot. Heilig je zijn gewaad, zodat zijn licht en jouw licht kan schijnen. Of zie je zijn ketonet nog steeds rood, dam, van Edom, wat Rome vertegenwoordigt. If you bring the right materials, that is Torah and mitzvot, you sanctify his garment so he can shine his light, and you can shine your light. Or is his kotonet still red to you? That means dam, Edom. Vooraleer Israël zijn koningschap erkent en zijn gekleurde gewaad terugziet, moeten eerst wij het gekleurd zien. En terug kleur geven. En dit gebeurt in kleine stapjes. Before Israel will acknowledge his kingship and will see his colored garment again, we have to see its colors and give it its colors back. We do this step by step. Hier zien we dat door deze avodah, deze werk en mitzvot geboden letterlijk op te volgen, herstel gekomen is in het priesterschap. En dat God voor een weg zorgt van verzoening. This teaches us that by carefully doing the avodah, the work, and following the mitzvot, the commandments, that restoration comes in the priesthood and God provides a way of atonement. Laten we nu samen herstel brengen, ook herstel brengen in zijn koningschap, door hem terug te kleden met deze ketonet passim, gekleurd gewaad, dit koninklijk gewaad. Let us bring restoration together, restoration in his kingship, by dressing him with this kotonet passim, this multicolored garment, this royal garment. Israël moest de hoge priester en de koning erkennen en zeggen, wij willen u als koning. Anders kon de koning nooit koning worden over Israël. Israel had to acknowledge the high priest and the king, and they had to say, we want you to be our king. Otherwise the king could never become king over Israel. Willen wij vandaag Israël, de bruid, klaarmaken, zodat de bruidegom kan komen? Do we want to prepare Israel, the bride, so the bridegroom can come? Dan moeten we kleur brengen aan zijn ketonet. De ketonet is nog rood onder de dam, onder de bloed, en is nog steeds in het dom, in Rome. Jacob erkent en herkent deze ketonet niet. Then we need to add color to his kotonet. The kotonet is still red. It's covered in dam, in blood, and it's still in Edom. And Yaakov, he doesn't recognize this kotonet. Vrienden, ik wil afronden met een beeld waar ik in de week aan dacht. Ik heb kleine kinderen thuis en soms geven wij hen een grote tekening die ze mogen inkleuren. Zij bepalen hoe mooi en hoe vlug het ingekleurd is. I want to close with a thought I had last week. I have 2 little boys. Sometimes we give him a large drawing to color. They decide whether they color it nicely and fast or not. Wij vertegenwoordigen allemaal een kleur. Wij in België
kleuren een deel van de kotonet van Mashiach. In Nederland kleuren ze een deel in. In Italië, in Brazilië, in Afrika kleuren ze allemaal een deel in. We all represent a color. We, in Belgium, color a part of the cotonet of Messiah. The Netherlands color a part, Italy, Brazil, Africa. We all add a color. Als wij samenwerken in het maken van de kotonet passim van Mashiach en zijn mishkan hier op aarde bouwen, dan kan hij komen. En hoe doen we dat? Hoe voegen we kleur toe aan zijn kotonet, zodat de bruid hem zal herkennen? If we cooperate in making the cotonet passim of Messiah and build his mishkan on earth, he can return. But how do we do that? How do we add color to his cotonet so the bride will recognize him? In Pirkei Avot 1 vers 2 staat iets heel belangrijk. En daarmee wil ik sluiten. De wereld rust op 3 dingen. Torah, Avodah, dienst voor God, en Gimlut Chassadim, liefdadigheid. In Pirkei Avot 1 verse 2 it says, "The world rests upon 3 things: Torah, Avodah, that is the service to God, and Gemilut Chassadim, that these are acts of loving kindness." En dit is ook wat onze Mashiach ons leerde, vrienden. That is what Yeshua, our Messiah, taught us. Shach Shavuot, Sameach en Litraot.